Zo, daar ben ik weer. We gaan vandaag de trapkast opruimen. Ik vroeg namelijk in de vorige video waarin ik bezig was met het uitzoeken van mijn hele creatieve hoek. Hoe noem ik dat nou eigenlijk? Ik heb geen idee. Maar in ieder geval toen ik al mijn hobbyspullen aan het uitzoeken was en alles aan het weggeven was, dat ik ook nodig de trapkast moest gaan opruimen. En ik had aan jullie gevraagd of jullie het leuk vonden als ik hier ook een video van zou maken. Nou, 95% die stemde op yes please. Ja, maar denk je dat dat is omdat ze denken dat ze dan weer zo'n pakket krijgen? Nou, misschien wel. Ik zal laten zien namelijk wat er uitkomt. Maar nee, het is hier echt rotzooi. Ik ga het laten zien. Dit is namelijk onze trapkast. En zoals je kan zien, pelt hij nogal uit. Daarom stond ik net ook met mijn hand tegenaan, want anders dan klapt hij gewoon open. Nou, oké. Okay. Een beetje overdreven. Maar het is wel heel vol. We bewaren hier eigenlijk van alles. Eigenlijk een beetje ons afvalscheidperron voor alles wat we niet in de keuken kwijt kunnen. In de keuken hebben we al plastic, restafval en GFT afval. En hier bewaren we eigenlijk de spullen zoals plastic flessen, van die statiegeldflessen. Glazen potjes die allemaal weggebracht moeten worden. Maar ook dozen. En dozen is wel een klein beetje een probleem bij ons. Ik weet niet waarom wij zoveel dozen hebben. Maar we hebben heel veel dozen zoals je kan zien. En dat moet ergens bewaard worden, want het wordt één keer in de twee weken opgehaald. Wij hebben hier helaas in het dorp geen papiercontainer. Het is bij ons gewoon echt een rotzooiplek. En wat ik eigenlijk heel graag wil met deze ruimte is ten eerste dat het er wat netter uitziet. Want soms heb ik gewoon moeite om een stofzuiger te pakken omdat er zoveel dozen voor staan. En boodschappentassen bewaren we hier. En van die schorten waar ik in schilder, waarvan er natuurlijk al eentje weer naar het grof vuil kan. Dus er moet gewoon een heleboel uit. Maar er moet ook even wat slimmer nagedacht worden over hoe we het gaan inrichten. Zodat het niet over twee weken er weer zo uitziet. Inmiddels ruim ik deze kast al 5 jaar lang op. En na 1 week na het opruimen ziet het er alweer zo uit. Dus dan gaat iets niet goed. Wat ik eigenlijk heel graag zou willen is dat wij hier een betere organisatie hebben voor al ons afval. Zodat we daar gewoon een goede plek voor hebben en dat het gewoon netjes in bakken komt te zitten. En dat we het ook gewoon beter kunnen opruimen. Ik heb nu gewoon geen overzicht erin. Ik wil graag dat alle pakketten die voor ons werk binnenkomen en alle dingen die ik nog wil gaan filmen voor een video, dat we die hier gewoon tijdelijk kunnen bewaren. Ook de CreaChic producten moeten hier een plekje gaan krijgen, want dat bewaar ik dus nu allemaal in mijn keukenhoekje. Maar ja, het is best wel veel, dus dat werkt natuurlijk helemaal niet lekker als ik zelf creatief bezig wil zijn. Dus dat wil ik graag hier naartoe verhuizen. En de rest moet er denk ik gewoon uit. Leuk lusje, hè? Ja, ik weet niet hoeveel zin ik erin heb, maar... Nee. Ik doe wel gewoon de dingen die ik leuk vind, zoals kabeltjes wegwerken, lampjes aansluiten, vloertje leggen. En dan laat ik de rest wel aan jou over. Wat ik ga doen, ik ga het gewoon allemaal eruit halen. Ik ga daar gewoon mee beginnen. Ga kijken wat ik weg kan gooien en ik denk dat ik daarna gewoon ga opmeten, naar de Action ga en een heleboel van die bakken ga halen. Zodat we het beter in bakken kunnen gaan stoppen in plaats van dat alles nu los staat en in verschillende mandjes. En veel gewoon weg doen weer. Als je zin hebt in deze video, geef me vast een duimpje omhoog. Ja, doe je dat ook niet, hè. Oké, laten we even op een rijtje zetten wat we nou precies willen. Sowieso moet het opgeruimd en leeg worden met een plek voor al het afval. Ook moet er ruimte komen voor alle binnenkomende pakketten en post. En een plek waar alle CreaChic producten gewoon netjes bij elkaar staan. Maar het belangrijkste is toch wel dat het gewoon opgeruimd is en vooral ook opgeruimd blijft dit keer. Of dat gaat lukken, dat moeten we natuurlijk nog gaan ontdekken. Maar laten we maar beginnen met in ieder geval alles leeghalen. Het gaat eigenlijk best wel snel. Het grootste gedeelte staat nu al in de gang. Oud papier is nu allemaal in elkaar gestampt door Rick, want dat gaat allemaal gewoon naar buiten. Want toevallig is het vandaag oud papier. Dus dat komt goed uit. Ik heb er een heleboel uitgehaald dat al naar de kringloop kan. Dus dat ga ik daar gewoon naartoe brengen. En ik ga nu een bak uitzoeken waarin ik alle spullen bewaar van de kinderen in school. Vol met tekeningen en schriftjes. En dan eigenlijk zoek ik dat altijd aan het eind van het schooljaar gewoon uit. En dan gooi ik het hele jaar gewoon daarin. Heb ik volgens mij vorig schooljaar niet gedaan, dus we lopen nu gewoon door. Ik ga daar even doorheen, even kijken wat we leuk vinden om te bewaren voor later en wat weg kan. Eigenlijk wil ik gewoon dat hier in deze bak in ieder geval de allermooiste knutselwerkjes komen te zitten. Zoals deze, die vind ik echt heel erg lief, die heeft Emily laatst getekend. En schriften en zo, met allemaal van dit soort dingen. Ja, dat kijk je later toch niet meer terug. Dus als ik daar 1 of zo van bewaar, vind ik dat meer dan genoeg. En de rest gaat gewoon bij het oude papier. Vanaf daar, helemaal tot daar, is allemaal post van jullie. En dit is wat we al hebben opengemaakt en wat we hebben gelezen en bewaard. En die, en deze hele doos vol, en die hele doos vol, is nog allemaal onopengemaakt.
Ja, we hebben nog wat te doen, zo te zien. Ja. Dat is in ieder geval wel de reden waarom we de postbus heel eventjes hebben gesloten. Want zoals je kan zien is het echt te veel. We komen er gewoon niet doorheen. Super lief dat jullie zelf opsturen. Maar we moeten eerst dit wegwerken, want ons huis begint echt uit te puilen. Dus die gaan we snel wegwerken. En ik denk dat we dat nu voorlopig gewoon even in de studio gaan neerzetten. En we moeten even bedenken waar we alle fanmail gaan bewaren. Want dat hoeft ook niet per se in de trapkast. Zolder. Niks. Zolder. Nee. De zolder raakt overvol. We moeten meer opslaan. Dat wordt de volgende. Willen jullie ook een zolder op? Oh, die is nog 80 keer erger dan als het je ziet. Mensen zullen wel denken, wat een ongeorganiseerde mensen zijn dat eigenlijk. Ja, nou, dat waren we toch ook. Het gaat ook gewoon heel snel. Oké, verder. Nou, de trapkast die is zo goed als leeg. Er staan nog een paar spulletjes in en dat is vooral nog van onze vloer die we in de garage hebben gelegd. Daar is de garage makeover. We wilden het nog een beetje afmaken, want we wilden eigenlijk het kruipluik ook nog mee gaan doen. Hebben we nog steeds niet gedaan, dus daarom staan die spullen daar nog. Maar die hoeven daar natuurlijk eigenlijk ook niet te staan. Zouden ook best een andere plek kunnen krijgen. Ik weet niet waar, maar het zou wel kunnen. En mijn schilderijen bewaar ik hier, want schilderijen gooi ik eigenlijk nooit weg. Maar ik weet ook nooit zo goed waar ik ze moet bewaren. En ik kan ze ook niet allemaal uitstallen in huis, want zoveel ruimte hebben we niet. Dus daar moet ik ook eigenlijk even een plekje voor verzinnen. Kunnen we die niet gewoon veilen? Nee, ik wil ze niet wegdoen. Oh. Ik wil uiteindelijk ooit, over een heleboel jaar, een heel groot atelier. En dan wil ik allemaal schildersezels waar al mijn schildersdoeken gewoon op uitgestald staan. Het lijkt me tof. Oeh, daar gaat hier iets niet helemaal goed. Ik dacht al de hele tijd, wat ruik ik? Maar dat dus. Ja, maar wat is het? Ja, dat weet ik niet. Gurkensap. Gurkensap. Ja, iets smerigs. Alles gaat gewoon weg. Maar dan gaat het toch niet in de prullenbak gooien? Oh nee, wat zonde, wat zonde. Nee, ga naar de kringloop. Alle rotzooi zit erin, dus dan gaan we weer naar het grof vuil. Ik begin inmiddels met je vaste klant te worden daar. Iets stinkt er trouwens wel. Ik denk dat dat nog steeds die olijf- of augurkensap is of zo. Ik heb geen idee, maar ach, ik ga het snel weggooien. Vaarwel spullen. Vaarwel kastje, lampen. Wat ik wilde vragen. Ik was vergeten wat de afmetingen waren van voor die bakken. 36, liever 35 centimeter hoog. Oké, 1 meter 90 breed en dan 36 centimeter hoog. Ja. Oké, dan ga ik even uitrekenen hoeveel bakken ik daarvoor kan halen. Ja, van de bak af, hè? Ja, daarom. Dus dat weet ik nog niet. Ik moet nu heel nodig plassen. Oh, dus ik ga bij de Gamma mooi even naar het toilet. En dan ga ik even een leuk verfje uitzoeken. Dan ziet de trapkast er meteen weer gezellig uit. Heb je nog voorkeur voor kleur? Ja, iets lichts. Maar... Ja. Oké, oker. Het is weer prachtig gedekt hoor, na 2 lagen. Ja, dat lijkt me een goed idee, want er zit donker op de ondergrond, dus dat gaat helemaal goed komen. Yes, nou, ik zie je zo meteen. Oké. Doei! Zelf lijkt me zo'n soort kleurtje wel heel leuk. Het ziet er heel roze uit op de camera, maar het is wat grijzer in het echt. Maar of Rick daar ook blij van gaat worden... Ik heb even Maris gevraagd wat ze dan wil en die zei ik wil wel de bruine vloer, dus die ga ik even van zolder halen. En dat zit best wel ver achter, allemaal troep, dus dat komt helemaal goed. Hallo? Hallo? Wat? Heb je de vloer al gepakt? Nee, heus niet. Oh, jawel al. Nee hoor, helemaal niet. Nou, ik dacht, want misschien kunnen we toch beter die grijze doen, want ik zit in de winkel te kijken welke kleur er een beetje leuk zit bij die vloer. En eigenlijk alleen maar met hele lichte kleuren, dat wilde je ook. Maar dan gaan we echt al snel richting het wit. En die planken zijn ook wit. Maar zo te horen aan je, de hele vloer al naar beneden zitten sjouwen. Dus dan wordt het een bruine. Nee, ik neem wel gewoon een licht kleurtje mee. Ik doe wel gewoon iets van een beetje faded turquoise of zo. Dat staat er vast leuk bij. En anders is het maar een trapkast. Oké. Tot zo. Doei. Ja, beweeg de band maar. Yes. Nou, dit heb je even snel gedaan. Jawel, hè?
Ja, het is niet zo'n hele grote ruimte natuurlijk. Nee, en weinig lastige hoekjes, behalve dan nu. Ja, nou netjes. Het ziet er al meteen een stuk beter uit. Nou, dan ga ik je nu eerst maar even die letters eraf pulken. Die heb ik ooit eens een keertje opgeplakt. Een of andere sticker is dit. Nog in de tijd dat het heel hip was om van die hele grote teksten op de muren te hebben en zo. Maar dat is alweer een beetje geweest. Dus die ga ik eraf halen, want die wil ik er niet meer op hebben. Het is echt heel erg leuk om te doen hoor. Nou ja, ik heb het er zelf ook op geplakt, dus dan moet je het er zelf ook weer afhalen. Hè? Ik ben in ieder geval blij dat het normaal loslaat, dat we niet nog met stickerverwijderaar nog van alles moeten doen en zo. Ja, je bent er nog niet, hè? Het laatste stukje, ik heb geen vingers meer over, maar het is er af. Kijk, dit is het. Ja, dat is nogal wat. Oké, nou, dan ga ik maar beginnen met schilderen, dacht ik zo. Dit is de kleur geworden. Fris genoeg? Oh ja. De laag die zit er nu op en deze dekt een heel stuk beter dan die okerkleurige verf van vorige keer in Emily de Kamer. Mocht je die video niet hebben gezien, moet je die maar even terugkijken. Ja, ik heb nog wel een tweede laag nodig, maar is ook niet zo gek met zo'n hele donkere ondergrond. Maar het wordt wel een heel stuk frisser ervan zo. Ik ga het snel nog een keer schilderen en dan gaan we even kijken hoe het geworden is. Wat vind je ervan? Ja, leuk. Nee, ik vind het mooi. Ja? Want ja. Dat wordt namelijk je nieuwe slaapkamer. Oh, wat erg. Rick Potter. Hij is goed gedekt trouwens hoor. Zo snel ook, hè? Ja. Dus ik denk dat ik hier en daar nog een paar plekjes aantip en dan moet het even drogen. Dan kunnen we de rest afmaken. Wordt wel mooi. Zo, het is inmiddels de volgende dag. En Maris die voelt zich niet zo heel erg lekker. Maar we kunnen het natuurlijk niet zo achterlaten. Dus ik ga in ieder geval een beginnetje maken en ik denk dat het zo weer gaat hoor, dat het zo weer verder kan helpen. Maar ik ga in ieder geval even beginnen met het afmaken van de kabeltjes, dat ik dat allemaal gewoon heb vastgemaakt. Normaal gesproken vergeet ik altijd om alles schoon te maken, dus ik het weer terug doe. Misschien maar een keer goed om te doen. Niks, ik zei dus niks. Dit is wat ik had bedacht. Maar dat staat echt super leuk. Ja, toch? Ja, dan kan je net de lampjes niet zien. Ja, precies. Ja, dat is denk ik leuker dan onder de planken. Want ik denk anders, als je hem hier doet... Ja, dan kijk je er een beetje in. Nou ja, anders dan zou het dus zo worden. Dat kan ook nog steeds, hè? Ja, dat heeft ook wel wat, hoor. Aan de andere kant, er komen natuurlijk wel allemaal spullen op die planken te staan. En op de trap nooit. Ja, ik denk dat dat uiteindelijk de kast meer verlicht. Want anders zet je er een grote bak tegenaan en dan zie je het weer niet meer. Ja, en dan allebei hier tegen de kant zo... Of gewoon in het midden? In het midden, denk ik. Oh, het is echt meteen kabel als die lampjes uit zijn. Ja, hè? Ja, oké. Okay. Maar snap je nu wat ik bedoel? Kijk. Ik snap altijd al wat je bedoelt. Nee, ik bedoel qua lichtkleur. Nee, is mooi. Ja, maar het verschil tussen die twee. Nee, ik zei er zit bijna geen verschil tussen. Jawel. Het is perfect. Kijk niks meer aan het doen. Nee, kijk prachtig. Dan. Prachtig. Ik ga koffie maken. Oké, okay, nou, ik denk dat ik niet zo heel veel te zeggen heb over die lampen, want Rick die gaat nu... Ik ga het je laten zien. Kijk, ik doe het met een U-lamp. Gaat nu een U-lamp erin doen, want hij moet en hij zal ander licht doen. Waarom vraag je me dan? Nee, ik wil alleen bevestiging dat je ziet wat ik zie. Deze is inderdaad een heel stuk minder groen. Ja, nou, niks meer aan doen. Je ziet het op de camera niet. Het is echt zo. Ja, ik geloof je, maar ik vind voor een trapkast, who cares? I care. Oké. Okay. Nou, ik ga koffie maken en dan gaan we de kast inrichten. Ik doe hem weer uit, dat vind ik veel te duur. Voor de trapkast. En nu heb ik een stuk gemaakt. Hang op de grond. Philips, mijn lampje is stuk gegaan, zomaar. Oké. Okay. Ja. Dat was het. Oké. Okay. Het is 5 minuutjes. Ik zie het verschil. Wel, je ziet het verschil wel. Kijk hoe groen. Ik zie het verschil. Nou, we hebben dus een hele handige stofzuiger en die hangt bij ons in de trapkast, daar kan die ook opladen. Maar nou hebben wij hier zo'n ophangsysteem en daar zitten maar 2 van die plekjes waar je dus van die kopjes kwijt kan. Maar vervolgens geeft Dyson 6 kopjes. Dus je kan er maar eigenlijk 3 kwijt als je er ook nog eentje aan de stang laat zitten. En die andere 3 die slingeren dus altijd gewoon ergens los. Dus nu willen we iets van een plankje gaan maken. En jij had hem hier zo bedacht, hè?
Ja, maar dit is toch top. Dan kunnen ze in ieder geval ergens staan. Ik vind het zo raar dat er maar twee van die dingetjes zitten. Waarom bestaat maar er niet... Wat had je dan verwacht? Had je verwacht dat die aan de zijkant ook nog... Dat je ik echt wil een riem. Zo'n Game of nee. Thrones... Maar serieus, als ik ga stofzuigen... Ik haal het even weg, want het is heel zwaar. Als ik ga stofzuigen, gebruik ik ze ook echt allemaal. Dus ik wil, eigenlijk wil ik zo'n Dyson riem. Net als zo'n Burke ding, weet je. En dan kan ik al die kopjes zo aanklikken. Want je gebruikt ze echt allemaal. Ze hebben allemaal een ander doel. Maar ja, dus ik moet wel ergens kwijt. Want nu ben ik heel vaak laat kwijt. Even in de comments weten of je weet of er zoiets bestaat. Een Dyson riem. Ik ga even labels maken en die plak ik dan op de manden. Dan weten we precies wat erin zit. Dan stoppen we nooit een statiegeldfles bij de lege potten of bij het oud papier. Oké. Okay. Is twee manden voor oud papier genoeg? Jawel, jawel. Oké, okay, nou. Nou, door alle knutselwerkjes en rapporten van school ben ik heen gegaan. Dus dit is hetgene dat we graag willen bewaren. En dan ga ik vanaf nu voor de rest van het schooljaar gewoon weer alles in die bakken doen. En dan zoek ik het rond de zomervakantie dit keer wel uit. Dat is ook niet zo heel veel, het viel mee. Dan denk ik dat de trapkast klaar is. Het was een iets grotere opruiming dan dat ik van tevoren had bedacht. Omdat Rick in één keer dacht, we doen er ook meteen een nieuwe vloer in. En ik toen dacht, we gaan het ook gewoon schilderen. En in één keer zag het er zo uit. Maar goed, dit is het resultaat geworden. Ik vind het heel fijn dat het nu eindelijk opgeruimd is. Onze trapkast is nog nooit zo netjes geweest. Ja, misschien toen we hier kwamen wonen. Want ik kan me wel herinneren toen we hier kwamen wonen dat we echt superveel kasten hadden. Want in ons vorige huis hadden we ook geen trapkast. Hadden we sowieso heel weinig kasten. En toen we hier kwamen wonen zeiden we... Wow, we hebben zoveel opbergruimte. Wat moeten we ermee? En wanneer zit dat vol? Nou, dat was heel snel. Maar nu niet meer. We hebben echt heel veel eruit gehaald. We hebben beter nagedacht over hoe we onze afval moeten gaan scheiden. Het enige wat we nog wel hebben is als we hele grote dozen binnenkrijgen. Dat we die dan echt wel moeten gaan platstampen. Of iets mee moeten verzinnen. Want die passen natuurlijk niet in die bakken. Maar niet meer alle cornflakesdoosjes, theedoosjes, alle post dat binnenkomt. Dat dan ook gewoon nog allemaal slingert. Dat kan nu gewoon netjes in bakken. Ook de statiegeldflessen en de lege potten hebben nu een eigen bak. En als die vol zit... Liefje, dan moeten we onszelf gewoon aanleren om dan meteen mee te nemen naar de supermarkt. Oh. Dat is nog een dingetje. Maar daar gaan we nu wel op letten, denk ik. Want wat we nu normaal deden, dat zag je ook aan het begin, is dat we die potten dan gewoon allemaal in een bak deden. Dat idee hadden we al, maar dan was hij vol en dan gingen we gewoon de plank verder. Dat moeten we niet meer doen. Ik heb nu eindelijk een plek gevonden waar ik al mijn producten ook kan neerzetten. Die lagen voorheen ook allemaal gewoon bij mij in mijn eigen hoekje. Maar dat is natuurlijk helemaal niet nodig als je gewoon lekker creatief bezig wil zijn. Die hebben hier nu allemaal een plek. En ik heb echt mijn originals, mijn eigen allereerste producten. Die heb ik een eigen plekje gegeven, zodat die daar gewoon mooi uitgestald zijn. Die gaan ook nooit weg. We hebben zelfs nog mandjes leeg. Dus goed, daar kunnen we ook nog gewoon uiteindelijk wat in doen. Daar wil ik ook nu nog geen plan voor hebben. Dat komt vanzelf wel. We hebben in ieder geval genoeg ruimte nu om alles kwijt te kunnen. En... mijn schilderijen staan hier niet meer. Zelfs die heb ik een plekje gegeven. Zal ik het laten zien? Kijk, we hebben hier zo'n richeltje bij de trap. Daar stond nooit wat op. En nu wel. En dan ga ik ze gewoon allemaal verzamelen net zolang dat het niet meer past. En als het niet meer past, dan moeten we verhuizen. Oké. Dan weet je het vast. Ja, dat kan wel zo toch? Misschien dat ik daar tegen de tijd nog iets anders voor verzin hoor. Maar voor nu staan ze hier in ieder geval beter dan als oud papier gewoon in de trapkast. Zeker, nu zie je ze tenminste ook. Ja. Verder ben ik ook heel blij dat we nu eindelijk al die opzetkopjes van onze stofzuiger gewoon kwijt kunnen.
En dat ze niet zo rommelig gewoon in een postbak of wat het dan ook was liggen te slingeren. Wel hebben we alle post eruit gehaald. Dat hebben we nu in de studio gezet. Dus misschien gaan we dan ook eerder daar weer een video van maken. Die komt op ons tweede kanaal. Mocht je die nog niet kennen, staat hier beneden in de omschrijving. Kan je daar ook meteen even kijken. Ik vind het ook fijn trouwens dat we geen vloerbedekking meer hebben liggen. Ik denk dat die bakken anders gewoon niet lekker eruit waren gegaan. Dat denk ik ook. En dan hadden we het gewoon weer erop gezet. Of ervoor. Of zijn wel van het makkelijke. Yes. Nou, makkelijker kan je het toch niet krijgen nu, zou je denken. Met dit systeem dat er nu in de trapkast is, moet het goed komen. Zoals we wilden is het opgeruimd en leeg geworden en er is nu eindelijk een goed systeem om het afval te scheiden, zodat dat ook geen losse rommel meer kan geven. Er zijn nog manden leeg waar makkelijk post in bewaard kan worden en ook hebben we alle Creatic producten eindelijk een goede plek gekregen. Alles wat we voor de trapkast graag wilden is er nu. Nu alleen nog alles bijhouden en het netjes houden. Nou, dan was dat het denk ik. De trapkast is gewoon opgeruimd. Yes! Als je het leuk vond, deze video, en je vindt de trapkast leuk geworden, geef dan natuurlijk eventjes een like. Vergeet je ook niet te abonneren op dit kanaal, mocht je dat nog niet hebben gedaan. En druk op het belletje dat ernaast staat, want dan krijg je altijd een melding als er weer een nieuwe video online staat. Je kan me ook volgen op social media, Instagram, Pinterest, links en hier beneden in de omschrijving. In ieder geval dankjewel weer voor het kijken en tot snel weer. Doei!